what all the girls say. I'm addicted to you. I'm addicted to you. I'm addicted to you. You're my addiction. Okay guys, yeah, don't mind that part, but the whole of no other until the 5 minutes. So excited guys. So let's first do this cute thing. I'm gonna sleep in fact. Oh, it's a girl. Oh my gosh, it's so comfy. So yeah, I got this and then en ticket shopping op sy maats. Van ek het saam gegaan maar toe my maat gaan vir my kom haal daar by die shopping mall so uit. Van ek het vir haar gevra om iets te doen met die So, dat is hy. Wat my broekie julle. My so dan het ek wat is dit nog? Nice. So dan het ek boy tong. Nanti di butterfly kidang at sa pig mos api dang nanti di dang sekolah taki map so jaren daar de tik ik ga natuurlijk eruit scotten scot maar ik ga het ook steeds draaien. Dat is veel jolla. Ik was excited nu. Ik zet het vrijdag niet. Maar daar is de tidang. Jolla. Ik ga het lekker draaien. Dan is het tidang. Ik ga het zo. Zo ja, maar het is ik denk ik heb die fantasie, maar ik denk dat het is kusian zo. Ik denk daar was zo. Ik denk iemand het iets over zo. Ja, ik moet het gewoon afzetten, maar ons gaan weer partout weer voor jullie van die videokie als amper of zo ja jullie. Zo het gaan nou maar ik wil nog voor jullie zo dankjewel. Ik wil dit erbij zeggen, dankje voor die en dankje voor die ook. Maar ja jullie. Bye!